De Oranjebuurt en de Sint-Petersbandenschool tekenden maandagmiddag een intentieverklaring. Dit alles om hun samenwerking kracht bij te zetten. De twee partijen hebben samen grootse plannen en er worden snel stappen gezet. Wij willen graag dat onze groep senioren die op dit moment bij EVA zit iedere vrijdagmiddag, dat zij hierheen komen. Ze hebben daar ruimtegebrek en hier hebben we meer ruimte. Maar hier hebben we ook kinderen, hebben de jeugd en dat zou voor die groep goed zijn. We willen graag dat het Kolkplein met het schoolplein, dat daar dingen gaan gebeuren. En daar hebben we ook afspraken over dat voor juni de plannen een beetje rond moeten zijn. En wij denken op allerlei andere gebieden iets voor elkaar te kunnen betekenen. Op het moment is het dat het gebouw ter beschikking staat van de Oranjebuurt. Dat betekent dat hier avondvergaderingen plaatsvinden, dat er van allerlei evenementen plaatsvinden, zoals de nieuwjaarsreceptie. Een aantal buurtfeesten vinden er plaats. Koningsdag zijn er activiteiten, pannenkooi-toernooi, dus van allerlei activiteiten hier. Waar de buurt gebruik maakt van het schoolplein en de school. Nou, wij zijn 6 jaar geleden zijn wij als Oranjebuurt voor het eerst gaan kijken. We moeten iets meer doen dan niks. Kwamen er toen achter dat Petersbanden mogelijk zou moeten gaan verdwijnen. En voor een aantal van ons was dat duidelijk, jongen, dat is het centrum van de buurt. Het staat er zo mooi en er zijn allerlei mogelijkheden. Toen is er al een werkgroepje gekomen. Hoefde gelukkig niet verder te werken. Maar zijn we gebruik gaan maken van deze ruimte. Met grote happenings die we hadden, grote vergaderingen, nieuwjaarsborrel. Dus onze behoefte was ook ruimte op dat moment. Toen kwam Gerda hier 4 jaar geleden als directrice. Ja, en toen was het helemaal gauw los. Zij zag allerlei mogelijkheden voor de school. En wij zagen allerlei mogelijkheden voor ons. De centrale plek voor deze buurt, de school. Het schoolplein en de Kolkweg. En dat de school zover is dat we die echt kunnen gebruiken als centrale plek is top. Maar laten we ook die buitenruimte met elkaar gaan gebruiken als centrale plek. En daar ligt nog heel wat te winnen. Wat valt er dan te winnen? Nou, ik geloof dat we die buitenruimte veel meer kunnen benutten voor een plek waar we als bewoners elkaar ook kunnen ontmoeten. Waar we misschien in de zomer met elkaar eens kunnen barbecuen. Waar we met elkaar een spelletje kunnen spelen. Waar we kunnen gaan zitten als de kinderen aan het spelen zijn. Maar ook waar we met elkaar in de winteravond een keer een vuurton kunnen aansteken. En lekker een fijne winterse avond rondom kerst kunnen beleven. Nou, allemaal dat soort dingen, dat doen we nou niet. En ik denk als we daar met elkaar plannen voor bedenken, ideeën voor neerleggen, dat we daar veel meer mee te winnen hebben. Ja, nou het is ook leuk. Het is ook echt leuk. We worden hier met open armen ontvangen. En de school kan op ons rekenen ook. Er zijn verschillende opa's en oma's of ouders in de buurt die ons helpen tijdens bijvoorbeeld met lezen of met rekenen of met van allerlei dingen. Maar ook een klusploeg die hier aan het schilderen is en die het schoolplein bijhoudt. En die klein onderhoud rondom de school doet. Is een groep mensen die bezig is met schoolpleinontwikkeling. Dus, en verkeersontwikkeling rondom de school. Maar daarnaast ook nog een project waarvan de ouderen in de buurt op iedere vrijdagmiddag op onze school aanwezig zullen zijn. Dus een spellenmiddag krijg je dan. En dat ze 1 keer in de 6 tot 8 weken hier op vrijdag komen eten. Het is ook wel dat je als school je wel een centrum gaat voelen in de buurt. Een centrum niet alleen waar je hulp van de buurt vraagt, maar waar je ook iets voor terug kunt doen. En dat vind ik mooi om te zien.